Meer dan 6000 mensen hebben we de allereerste Snitser Marathon roen. 21 of 42 kilometer rennen of hutdraven om een Snitser maar hinnen. De organisatie wil er een jaarlijks evenement van maken. Het zijn het hier dat de Slachtermarathon houden wordt. De deelnemers zijn enthousiast. Het is begonnen, ik denk 3 of 4 hier weer rond. Toen hier een dolle bui en heb een Snitser Marathon draaf vanuit Grauw. Dat is een heel eind. Het is net helemaal lukt, maar ik eerlijk iets helft bekennen. Maar op het moment dat ik in een soort runners high wie, ik ben een draver, dacht van dit is zo mooi, dit mat deeld worden, dit mat oors, dit kind. Wat verwacht je van deze dag? Een machtige mooie dag. Ja, dus dat is leuk. Het is wat over de slachten, weer volle minder mensen, maar ja, leuk. Het is zin om. Met wat was zwagers, dus hartstikke mooi. Ja, waarom toch in je mooi? Waarom toch wel mooi? Dat is een goeie. Ja, we hebben de slacht al roem. Dus dit is eigenlijk een logisch vervolg, hè? We hebben er zin in. En is het een goede zaak dat Friesland er nou weer zo'n tocht bij kregen had? Ja, wat mij betreft ken het best. Waarom niet? Wat verwacht je hem ervan? Een mooie dag. Een hele mooie dag. Dat verwachten wij. Ja. Geweldig. Komt helemaal goed. Het weer is helemaal prima. Ja, het gaat lukken.